Goedemorgen. We hebben het eerste groepje gehad van deze kleine ABFP-test. Helaas zijn er niet zo heel veel over. We beginnen met de toelichting van nummer 8, machelijke krachten van vandaag. We beginnen bij onder het zadel. Ons beeld van het paard was dat hij al heel veel instelling had en heel veel go, maar dat hij nog iets kracht mist. Maar het heeft veel houding en veel afdruk. We vinden dat hij iets beter uit de verf komt in het aangespannen werk voor nu, dat hij nog iets kracht mist en nog iets schommelt in het kruis, in de draf onder het zadel en dat het galopperen daarmee nog iets balans verliest. We geven de volgende cijfers. Onder het zadel, stap 7, draf naar hoog 6,5, houding balans 7,5, souplesse 7, schakelen 6,5 en impuls 7,5, komt daarmee op 76 punten. Dan aangespannen, stappen 7, draf 7,5, houding balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7 en impuls 7,5. Je komt dan uit een totaal score van 80 punten, aanleg als uitvaart van 7. Dan nummer 9, Nico KV. Een paard dat onder het zadel fijn stapt, voor de wagen nog iets wisselend is, paard met een mooi silhouet en dat zich fijn laat werken, ook voor de wagen. Fijn lichaamsgebruik en makkelijk in balans. Niet zo vooraanlijk als stuifpaard als nummer 8, maar wel een draf die goed te werken is. Dan geven we de volgende cijfers. Onder het zadel stap draf 7,5, galop 7, houding balans 7, souplesse en schakelen en 7, impuls een 8 en komt daarmee op 80 punten. Dan aangespannen, stap 6,5, draf 7, houding balans 7, souplesse 7,5, schakelen en impuls van 7 en daarmee komt hij op 77 punten en aanleg als stuifpaard een 6.
13, een paard met veel voorkomen. Een paard wat nog wat kracht mist, maar wel veel lichaamsgebruik laat zien. En met veel houding al wel mooie stukken naar boven blijft lopen. Maar wel opvallend verschil dat hij onder het zadel toch minder handig is in het stappen dan voor de wagen. Altijd wel grappig om het verschil te zien hoe de een discipline beter past dan de ander. We geven daar de volgende cijfers aan Marquise. Onder het zadel stap 6,5, draf 7,5, galop 7. Houding balans 7, souplesse, schakelen en impuls een 7. En daarmee komt hij op 77 punten. En dan aangespannen, stap en draf 7,5, houding balans 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7 en impuls een 8. En komt daarmee op 83 punten. En aanleg als tuigpaard een 7.
We hebben gekeken naar nummer 4 en nummer 5. Vandaag aangespannen. Nummer 4, Ofke van de Wintervliet. Een paard wat een sympathiek beeld heeft en wat eigenlijk steeds fijner te werken is. De eerste keer voor de wagen was het nog echt veel meer zoeken naar balans en minder overtuigend. Maar nu toch elke keer alweer meer dat het paard in balans loopt en zichzelf kan dragen. Helaas wel echt moeite met stappen voor de wagen. Onder het zadel is het ook wat breekbaar en haastig, maar dat is wel verbeterd. Maar dat is voor de wagen nog minder vanzelf. Wij geven de volgende cijfers. Onder het zadel stap 6, draf galop 7, houding balans 7, souplesse schakelen 6,5 en impuls een 7,5. Komt daarmee op een totaalscore van 74,5 punt. Dan aangespannen, stappen 5, draf een 7, houding balans 6,5, souplesse schakelen 6,5 en impuls een 7,5. Komt daarmee op 71,5 punt. En aanleg als tuigpaard een 5. Dan nummer 5, Merel van de Groene Steeg. Een paard met heel veel ruimte in de stap. Heel veel ruimte in de stappen. Daarin ook veel lichaamsgebruik en overtuiging. Alleen wel lastig. En dat is eigenlijk in de hele verrichting. Dat het nog iets meer gesloten mag blijven. En iets meer in aanspanning. Dat het lichaam wat mooier te werken blijft. Dus dat hij ook iets meer in verbinding kan blijven. En dat in de hele presentatie wat meer naar voren kan blijven. Dus we zouden willen dat het lichaam iets meer aanspant. En dat de lichaamshouding iets meer naar boven blijft van nature. Vooral ook onder het zadel zie je dat in het galopperen. Dat het paard daarmee nog te veel naar voren blijft drukken. En daarmee te weinig sprong- en zweefmoment heeft. Snel weer een been aan de grond zet. Dan geven we daarom de volgende cijfers. Onder het zadel stappen 7,5, draf een 6,5, galop een 6. Houding en balans een 6, souplesse schakelen 6,5, impuls een 7. Komt daarmee op een totaalscore van 72. Dan aangespannen, stap 7,5, draf een 6, houding balans een 6, souplesse schakelen 6,5 en impuls een 7. En komt daarmee op een totaalscore van 72,5 punt. Aanleg als tuigpaard een 5.
Dat was de verrichting van nummer 3. Mies van der Larenberg. Deed heel dapper in er eentje. Een paard wat nog echt wat kracht mist en wat van nature echt wel meer naar boven mag blijven lopen. Wat qua lichaamshouding nog meer in balans en naar boven mag blijven. En, ja, we zouden in alles nog wel willen zien dat hij meer kracht heeft en nog meer handigheid. Maar daarvoor is het natuurlijk nog een grote 3-jarige. Maar het is wel ook een stukje natuurlijke aanleg wat je meeneemt. Het stappen blijft nog wel echt een beetje breekbaar en wat wisselend. Zouden we daarin nog meer overtuiging en pas afmakend krachtige stappas willen zien. Wij geven de volgende cijfers. Onder het zadel stap 5,5, draf en galop een 6. Houding en balans een 6. Souplesse 6,5. Schakelen 6. Impuls 6,5. En komt daarmee op 66 punten. Dan aangespannen. Voor de stap ook een 5,5. Draf een 6,5. Houding en balans een 7. Souplesse en schakelen een 6,5. En impuls een 7. En komt daarmee op een totaalscore van 72,5. Oh, 71,5. Rekenen is niet mijn sterkste punt. En aanleg als tuigpaard een 6.
We hebben gekeken naar nummer 10, Nine van der Hameren. Een paard wat een mooi silhouet heeft met een mooie houding en wel veel techniek, maar nog wel een wisselend beeld geeft. Gelukkig wel verbeterd in de keren dat wij hebben gekeken. Alleen wel een paard wat het nog zwaar heeft met het werk en wat snel leegloopt. En dan ook wat onrustig wordt in de mond en tong. Wat wel jammer is, maar dat is wel een beetje wat het voor nu is. De beoordeling die wij daaraan hebben gekoppeld is onder het zadel alles een 6,5. Daarmee komt hij op 71,5 punt. Aangespannen heeft het paard eigenlijk meer handigheid en een mooier beeld wat ons betreft. Geven we op stap en draf een 7, houding balans een 7, souplesse schakelen en impuls een 6,5. En komt daarmee op 74,5 punt. En aanleg als tuigpaard een 5.
weer de laatste van vanmorgen. Nummer 14, Mailtje van der Luts. Een paard wat ons wel overtuigt met zijn energie en instelling en veel kracht en kwaliteit in het lopen. Zowel onder het zadel als voor de wagen. We geven daar de volgende cijfers aan. Onder het zadel stappen 8, draf en galop een 7,5. Houding balans 7,5. Souplesse schakelen 7,5. En impuls een 8. Komt daarmee op 84 punten. En dan aangespannen stappen 7, draf en 8. Houding balans 7,5. Souplesse schakelen en impuls een 7,5. En daarmee komt hij op 82,5 punt. Aanleg als tuigpaard een 6,5. Dus dat lijkt me een mooie afsluiter van deze test. Iedereen bedankt.